En ja, we krijgen inderdaad een fabriekstour. Het is maandagmorgen, 7:55 en we zijn in Sulzbach-Laufen. We zijn weer in Duitsland, omdat ik weer iets gaafs mag doen. Vandaag namelijk gaan we deze auto naar KW brengen. Die is van een klant van Kark. En die man wilde heel graag, heel begrijpelijk, een verlaging onder zijn auto in de vorm van een KW-onderstel. Maar dat bestond nog niet voor de tweewiel aangedreven 430i van deze generatie. En na heel veel e-mailen, bellen en overleg is in samenspraak met KW besloten, of hebben zij besloten, dat ze dat KW-onderstel, de DDC-kit, dus het instelbare onderstel, gaan ontwikkelen op de auto van mijn klant. We zijn bijna bij KW en ik zie jullie denken, wat doet die auto in de wasstraat? Ja, normaal zou ik dat ook niet doen, maar de eigenaar van het ding wast hem zelf ook in de wasstraat. Dus dit is akkoord. Maar ik wil hem schoon inleveren bij KW, zodat we daar gezamenlijk kunnen kijken of hij geen schade heeft en dat soort dingen. De tank heb ik vol gedaan. Als ik hem dan weer ga halen over 2,5, 3 weken, kunnen we er ook weer gezamenlijk rondomheen lopen. Krijg ik hem ook weer helemaal schoon en met een gevulde tank terug. Zo kunnen we gezamenlijk vaststellen dat hij geen beschadigingen heeft als ik hem inlever en ook niet als ik hem ophaal. We zijn aangekomen in het KW Walhalla, Fichtenberg in Duitsland. Dit is waar ze worden bedacht en gemaakt. En hier gaan we de 4-serie achterlaten. Ik ga nu naar binnen, de mensen zoeken die daarbij horen. En dan wordt hij, als het goed is, zo meegenomen door iemand van Research and Development. En gaan wij daarna eventjes in de fabriek kijken. En ja, we krijgen inderdaad een fabriekstour. We mogen niet overal filmen, of eigenlijk vooral op heel veel plekken niet. Maar hier wel. En waar ik nu naar kijk, dat mogen jullie niet zien. Daar staan auto's van klanten en daar zijn ook fabrieksnieuwe auto's bij van premium automerken waarvoor KW test- en ontwikkelingswerk doet, wat absoluut niet naar buiten mag komen. Maar deze mogen we wel laten zien en dat is hun eigen research en development auto. Dat is toch vet? Tijd voor geschiedenisles. De naam KW staat voor Klaus Wohlfahrt. Ik hoop dat ik het goed uitspreek, maar dat is de Duitse grondlegger van de KW-fabriek, die lang geleden vanuit een klein pandje in Duitsland allerlei tuningspullen verkocht. Destijds voor de Golfjes 1 en 2 denk ik en Opeltjes Corsa en later natuurlijk de Kadett. En Klaus die irriteerde zich enorm aan de kwaliteit van verlagingssferen die gebruikt worden met originele schokdempers. Dat is waarom hij zelf besloot de eerste schroefset met TÜV-goedkeuring te ontwikkelen. En daarin zat, dat is een leuk detail, een Koni schokdemper. Nederlands fabrikaat dus. Dat is overigens nu niet meer zo. Rond 1995 verhuisden ze naar dit pand en hier maakten ze 400 schroefsets per jaar. En op dit moment maken ze 500 schroefsets per dag. Denk daar maar eens over na. Het is verder niet een heel speciaal item, maar hier rondlopend is het wel leuk om te zien dat ze bij KW dezelfde uitlijnapparatuur gebruiken als wij. Of misschien gebruiken wij dezelfde als KW, dat maakt niet zoveel uit, maar ik heb hem ook. Sinds 2021 is Reiger, een Nederlandse fabrikant van schokdempers, eigendom van KW. En werken zij dus samen aan het maken van dit soort dempers. En deze specifieke demper die heeft deelgenomen aan de Parijs-Dakar. Meer dan dat mag ik er niet over zeggen, maar dit is toch vet. Achter mij zie je een Endurance schokdemper testbank. De dempers die erin staan mogen we niet filmen, want dat zijn prototype dempers. Maar hier kunnen ze non-stop testen, soms tot wel 40 dagen lang. Om te kijken of dempers kapot gaan of niet.
En om een beeld te geven van die hoeveelheid kracht, denk dan aan auto's die bij Dakar of met een rally in Zweden of Finland springen over afstanden tot wel 20 meter lang, waarbij ze wel 6 meter hoog komen, dan neerkomen en doorrijden. Dat zijn de krachten waar die machine mee kan testen. En dat dus non-stop voor 30 tot 40 dagen lang. Ik zit hier naast een ware legende. Een auto die gebouwd is voor het bergrennen. Echt een Duitse sport uit een specifiek gebied waar je zo hard mogelijk een berg op, misschien ook afrijdt, met een daarvoor klaargemaakte auto. En deze auto is gebouwd door Georg Plaza. Ik hoop dat ik het juist uitspreek. En hierin zit een Judd V8 motor. Dat is een echte racemotor. Een atmosferische V8 die meer dan 12.000 toeren maakt. Die auto was af omstreeks 2002 en liep eigenlijk 15 tot 20 jaar vooruit op de rest van de raceauto-ontwikkelingen. Een paar jaar geleden heeft hij meegedaan aan het Goodwood Festival of Speed. En na 2 fabrieks-elektrische raceauto's was dit de derde snelste. Nu nog, dus meer dan 20 jaar nadat hij gebouwd is, kan deze auto zich nog steeds meten met het allersnelste spul dat er te krijgen is. Dat is echt super gaaf. En KW die sponsort die bergcup. Dus als je bergrennen op YouTube intypt, vind je allemaal super gave filmpjes van mensen die keihard een heuvel op en afrijden. En er zitten allemaal KW-kentekenplaatjes op, omdat zij die cup sponsoren. Oké jongens, het is tijd voor het nerduurtje, zeg maar. Ik hoop dat ik het duidelijk kan uitleggen. Maar hier achter mij staat een machine die misschien wel bij het hart van KW en de kwaliteit van hun dempers hoort. Ze noemen dit de 7-post rig. Hier boven mij kan een auto staan en die staat dan met zijn wielen op de 4 grootste pilaren van deze installatie. Terwijl onder die wielen gemeten wordt wat het CPL of Contact Patch Load van de banden op het wegdek is. Dus hoeveel rubber raakt er wanneer de weg. En die stempels die kunnen bewegen. En hier kan gesimuleerd worden dat een auto over een circuit of waar dan ook rijdt. En als je dan in die auto zelf een soort crashtest dummy zet en sensoren die beweging meten, dan kan je zoeken naar een onderstel wat niet alleen comfortabel is, maar ook de meeste contact patch load oplevert. Voor KW-sets voor straatauto's is deze machine met die 4 pilaren dus een ideale manier om te testen. En elke straatauto waar een KW-set voor is, die is ook daadwerkelijk hier getest. Maar dat ding heeft niet 4, maar 7 pilaren. En die 3 extra pilaren, die kunnen gebruikt worden om actieve aerodynamica te simuleren. Je kunt op zo'n apparaat ook een Formule 1 of DTM of Le Mans prototype auto afstellen. En dat is iets unieks. Er zijn meer van dit soort machines in de wereld. Maar bijvoorbeeld Formule 1 teams, die hebben er vaak zelf een en testen er dus mee. En DTM-teams of Le Mans prototype auto's, die worden dus ook daadwerkelijk hier afgesteld. En dat is eigenlijk heel bijzonder. Dit is een unieke machine. Er zijn er meer van, maar er zijn maar heel weinig mensen en bedrijven in de wereld die zo'n ding hebben. En nog minder die weten hoe je er echt mee om moet gaan. Maar als jij een auto hebt met een KW of een ST-onderstel, dan is dat platform hierop getest. Ja, wat? Moet ik erop gaan staan? Ja. Kun je even mijn kniegewrichten en mijn benen testen? Nou ja, dit is dus... nu worden mijn schokdempers, zeg maar, getest. En dit is voor een auto, stelt dit eigenlijk helemaal niks voor. Maar als je er echt mee de baan op zou gaan, dan kan ik hier niet meer staan. Dan denk ik dat ik door mijn hoeven heen zak. Maar het is wel grappig. En dan is het nu tijd om de productiefaciliteit te gaan bekijken. Dit is hoe het leven van een KW-schokdemper begint. Echt de basis, zeg maar. Terwijl we hier rondliepen vroeg ik me af, waar zouden ze nou dit soort brokken aluminium voor gebruiken? Maar het is eigenlijk heel eenvoudig. Dit is voor de topmounts of de Uniball camber plates van de clubsport sets onder andere.
Die buis die we net buiten zagen liggen, dat wordt uiteindelijk dit, de coilover. Coil is het Engelse woord voor schroefdraad. En wij noemen het in het Nederlands ook wel een schroefzet. En dat heeft dus hier mee te maken. Die machine hier achter mij, die maakt van die buis waar nog niks op zit, de body die ik net liet zien. Er worden hier per dag 500 schroefsets gemaakt. Die hebben allemaal 4 schokdempers. Dus dat zijn 2000 schokdempers per dag. Die in een heel groot aantal van de gevallen zo'n body nodig hebben als die deze machine maakt. Daarom hebben ze 2 van die machines die beide 24 uur per dag, 7 dagen per week staan te draaien. Naast de machines die de schokdemperbodies maken, beschikken ze over nog een heel arsenaal aan andere CNC-machines die verantwoordelijk zijn voor het produceren van allerhande bevestigingsbeugels, steunen en natuurlijk alle stadia van de camber plates, waar we eerder het rauwe materiaal van zagen. Op verschillende plekken in de fabriek worden ook kwaliteitstests of fitment-tests uitgevoerd. En dit is zo'n afdelingje. Het is een klein afgesloten hokje waar het altijd 21 graden Celsius is, precies. En hier meten ze, zeker bij nieuwe producten, soms tot wel 1 op de 10 exemplaren van een los component van een schroefzet na productie. Ze controleren dan of die de juiste maatvoering heeft. En hier achter mij, boven mij, daar hangen posters van voertuigen die voorzien zijn van een KW-onderstel. Dat hier ontwikkeld, getest en dus ook uitvoerig op kwaliteit getest is. Van zo'n fabriek krijg je soms een beetje het idee dat alles door robots en machines gedaan wordt. Maar het tegendeel is waar. Er zit ook wel degelijk handwerk in het maken van schokdempers. Bijvoorbeeld een hoop van het laswerk wordt met de hand gedaan door ontzettende vaklui. Want die lassen die zien er altijd perfect uit, maar die zijn dus gewoon door een mens gemaakt in een hoop gevallen. Met het complexer worden van auto's zijn ook schokdempers complexer geworden. Vroeger was een schokdemper een buis met een zuigerstang erin en 2 ogen die je aan de auto schroefde. Tegenwoordig is een schokdemper een integraal onderdeel van de wielophanging, waar vaak de veer op staat, maar waar bijvoorbeeld ook de remslang, stabilisatorstang en bedrading van sensoren aan vastzitten. En al die beugeltjes die erop moeten zitten, die worden hier uitgesneden met een lasersnijder en vervolgens in de juiste vorm gebogen. Dat maken ze dus ook allemaal in eigen huis. Al die stappen die we net hebben gezien, die leiden uiteindelijk tot dit eindproduct. De body van de schokdemper, vlak voordat die geassembleerd wordt. Achter mij zie je een camera waarmee ze kunnen meten. Dit is kwaliteitscontrole weer. KW maakt niet alles zelf. Sommige producten worden ingekocht en die batches, daar onderdelen die ze inkopen, daar wordt 2% van getest. En tijdens zo'n test meten ze de toleranties. Dit apparaat hier achter mij kan meten met een tolerantie van 1 micrometer. Dat is 1/1000ste millimeter. En om dat een beetje in perspectief te zetten, je haar, of een mensenhaar, is gemiddeld 70.000ste micrometer dik. En hier testen ze dus, of kunnen ze meten op een tolerantie van 1/70ste van jouw haar. Het onderdeel wat we hier net hebben gezien, dat was een zogenaamde Uniball. En die heeft een tolerantie van 18 micrometer. Dat is minder dan een kwart, minder dan een derde van de dikte van je haar. Aan het begin van de fabriekstoer stonden we te kijken naar een foto van een oud huis met een schuur ernaast. Dat was 1992. Daar begon het allemaal voor KW. 3 jaar later maakten ze 400 schroefsets per jaar. En nu, anno 2024, sta ik in een volledig geautomatiseerd magazijn waar een kleine 27.000 van die grijze koffertjes liggen en robots per uur 630 van die koffertjes verplaatsen. En dat zijn ingaande en uitgaande. Dus eigenlijk zijn het 1260 bewegingen per uur. Degene die ons hier rondleidt, zei me net, alleen de robot weet eigenlijk nog waar onze spullen zijn. Maar ze zijn dus hier. Maar ook hier geldt weer dat niet alles door robots gedaan wordt. Die
schokdemperpoot die we net zagen, zeg maar zoals die is voordat die geassembleerd wordt, daarvan komen die hier dagelijks heel veel binnen. Dat behoeft wat uitleg, want dat wordt toch allemaal hier gemaakt. Nou, dat klopt, maar het polijsten van die poten, dat is een chemisch proces. En omdat ze hier in een soort beschermd gebied zitten, mag dat niet hier ter plekke gebeuren. Dus KW doet dat wel in eigen beheer, maar niet op deze locatie. Dus na het buigen, snijden en in elkaar lassen van die poten, worden ze een kilometer of 50 verderop gepolijst. En als ze dan terugkomen, verdwijnen ze dus uiteindelijk in deze machine. Maar niet voordat elk afzonderlijk onderdeel door een persoon is gecontroleerd. Dus alles wat terugkomt wordt bekeken door een persoon, ingeboekt en dan gaat het de machine in. En die machine die hebben ze niet alleen in het klein, die doosjes die zijn vrij klein, die hebben ze ook in het groot. En nu zijn we aangekomen bij een van de weinige onderdelen die KW niet zelf maakt. De veren. Maar de kleur, die doen ze er dan zelf weer op. En die verschillende kleurtjes die je net zag, die zijn voor de sets van ST, waar je kleur naar wens kunt bestellen. We staan in het Hol van de Leeuw, een plek waar we nauwelijks details mogen filmen, want hier om mij heen is de motorsportafdeling en ook de afdeling waar eigenlijk alles boven de variant 3 wordt geproduceerd. Dus variant 4, 5, 6, allemaal hele exclusieve producten voor exclusieve auto's, waar stickers op zitten van merk- en typenamen die jullie allemaal kennen, maar die we absoluut niet mogen laten zien. Dus dat doen we dan ook niet. Een reuze belangrijk onderdeel van een schokdemper, naast die prachtige body die we al hebben gezien, dat zijn de kleppen die erin zitten. En voor iedere schokdemper en iedere toepassing zijn de kleppen anders, qua vorm of qua afstelling. Dit is een assemblagestation van de kleppen. En hiervan zijn er een heleboel in deze fabriek. Maar om een beetje een beeld te geven van wat er allemaal kan. En dat maken ze dus allemaal zelf. Dit is een van de vele afdelingen waar schokdempers worden geassembleerd en getest. Na het in elkaar zetten en vullen met olie wordt de schokdemper in een zogenaamde testbank geplaatst die de dempingskrachten van de hoge en lage snelheidskleppen en in- en uitgaande slag test en in deze grafiek laat zien. Zo, ik mag meewerken en dit is een bumpstop. En wat we heel veel zien is dat mensen hierin snijden om ze korter te maken, zodat ze meer veerweg hebben. Maar dat mag je alleen doen als je heel goed weet waar je mee bezig bent. Ik ga deze nu even assembleren samen met de stofhoes. Daar hebben ze hier dit handige apparaatje voor. Hartstikke idee. En dan mag die samen met dit ringetje. Even kijken, ik denk zo om de schokdemper heen. We zijn bij een van de allerlaatste stappen van de reis eigenlijk die een KW schokdemper doormaakt voordat hij bij de eindgebruiker of de installateur is. Namelijk de assemblage en stickering van de set. Dus alles is al bij elkaar gebracht. Maar hier wordt gecheckt of alles erbij zit. De veren worden om de schokdempers heen gedaan. Toplagen, moertjes, camberbouten, stickers erop. En vanaf hier gaan ze denk ik naar het inpakstation. Ik had gehoopt dat we een kijkje mochten nemen in de fabriek en dat we misschien wat mochten filmen. Maar wat we vandaag hebben mogen bekijken en filmen, dat had ik niet durven dromen. We zijn hier ook al bijna de hele dag. Nu gaan we de 140 weer aantrappen en zo snel mogelijk naar huis. En over 2,5 week, dan komen we weer hier terug. En dan staat, als het goed is, de 430 met een KW DDC schroefset voor ons klaar. En zijn wij de eerste ter wereld, na KW zelf dan, die met dat ding gaan rijden. En is onze klant de eerste persoon ter wereld die set heeft. Het is een
druilerige donderdagmorgen en 2,5 week geleden, op maandagmorgen, leverden we bij KW de BMW 430i in. En die staat weer voor ons klaar. Dus we rijden nu naar Duitsland, checken weer in een hotel om daar te overnachten. En morgenochtend om 9 uur mogen we hem dan daadwerkelijk ophalen. Maar eerst gaan we dus lekker een stukje rijden. Het is 7:30. We hebben weer in een hotel geslapen. Want na KW is ongeveer 600 kilometer rijden vanaf Karek. Maar in Duitsland kun je eigenlijk helemaal niet zo goed meer hard rijden. Zeker niet op de drukke trajecten. Dus je doet daar minstens 6 uur over. En dan rij ik waar mogelijk alsnog hard. Maar 7 is ook gebruikelijk. Dus op 1 dag op en neer, dat gaat gewoon bijna niet. Dus we hebben in een hotel geslapen. Om 9 uur mogen we bij KW zijn. Gaan we de auto oppikken, een stukje filmen. Misschien in de omgeving nog wat rijden. We hebben nu een andere route uitgestippeld. Die is volgens Google ruim 7 uur rijden. Maar er zijn veel minder wegwerkzaamheden. Als daar ook wat stukken met onbeperkte snelheid bij zitten, dan kunnen we wat harder rijden. Niet zo hard als we met alleen mijn auto zijn. Maar we kunnen wel wat snelheid maken. Daarover heb ik ook afspraken met de eigenaar van de auto. En dan hoop ik dat we alsnog op een efficiënte manier, zonder al te veel file, gewoon in 6,5, 7 uur thuis zijn. Maar dan een leuke route gereden hebben. Waarin ik de F430 ook echt een beetje kan leren kennen. Dat heb ik de vorige keer al gedaan. Ik ben er super enthousiast over. Maar dat zou met een KW-onderstel nog veel beter moeten worden. Daar word ik spontaan blij van, als ik eraan denk. Hier word je toch vrolijk van, of niet? Wij zeggen wel eens, geen enkele auto wordt slechter van een, 100 pk extra. Maar ook bijna geen enkele auto wordt slechter als die een paar centimeter lager is. En dat heeft qua uiterlijk hier in ieder geval al heel goed uitgepakt. Nu is het tijd om ermee te gaan rijden. Een stukje hier in de omgeving, gewoon om nog even plezier te maken. En dan door naar huis. Zo, het weekend is inmiddels verstreken. De rit afgelopen vrijdag terug uit Duitsland was weer veel langer dan gehoopt, maar we zijn er. En alleen een KW-onderstel, dat was voor deze klant eigenlijk niet alles wat hij wilde, want hij wilde ook nog wat meer beleving. Nu is deze BMW helaas nog niet gemakkelijk te tunen. En als je er een sportuitlaat onder zet, dan hoor je daar eigenlijk niks van door het roetfilter wat eronder zit. Dus die uitlaatlijn, daar is qua beleving nog niet zoveel mogelijk. Daarom gaan we er vandaag wel een andere inlaatlijn opzetten. Namelijk in de vorm van zo'n gave carbonnen systeem van eVenturi. En als klap op de vuurpijl gaan we ook nog de versnellingsbakflesje met XHP om dat luie karakter er een beetje uit te halen en te zorgen dat de auto wat responsiever gaat rijden. We hebben het originele luchtfilterhuis samen met aansluitend materiaal ervan afgehaald. En dat is nog helemaal niet zo eenvoudig. Dit is namelijk allemaal plastic, wat met plastic clipjes, plastic onderdelen bij elkaar houdt. Deze auto is nog relatief jong, maar zelfs dan moet je heel voorzichtig zijn. Want dat spul breekt al af als je er naar kijkt. En een deel hiervan moeten we gaan hergebruiken. Dus als je het sloopt met demonteren, dan staat je auto stil totdat je wat nieuws in huis hebt.
De Eventuri zit erop. Ik heb net de voeding aangesloten. Nu gaan we de XHP Flash Tool opstarten om de versnellingsbak van nieuwe, verbeterde software te voorzien. Voor wie zich afvraagt wat ik aan het doen ben, dat kan ik me goed voorstellen. Daarom wat uitleg over XHP. XHP is een bedrijf wat software voor versnellingsbakken ontwerpt. En zij gaan verder wanneer BMW, of ZF in dit geval, stoppen. Dus als zo'n auto op de markt komt, dan verandert er in principe niet veel meer aan hoe de versnellingsbak zich gedraagt. En die bak die is geprogrammeerd rondom wet en regelgeving per land of vooral milieuafhankelijk heen. En dat maakt dat die auto regelmatig eigenlijk te laag in toeren zit. Bij het rijden in file veel tussen 1 en 2 schakelt. Zoveel mogelijk gebruik gemaakt van zijn start-stop systeem. En zo nog een aantal eigenschappen heeft die in sommige situaties, of eigenlijk heel vaak, best wel irritant kunnen zijn. En XHP, die hebben dat allemaal opgelost. Dus ik heb hier nu het start-stop systeem uitgeschakeld. Hij maakt gebruik van een nieuw schakelprogramma als ik klaar ben, waardoor hij sneller schakelt. Dus het wisselen tussen de versnellingen is nog vlotter, want dat kan deze bak gewoon. Hij gaat tijdens het rijden in de file niet meer constant op en neer tussen de eerste en tweede versnelling. Maar zolang de auto rolt of kortstondig stilstaat, blijft hij in zijn 2. Dat is veel comfortabeler. En bij rijden in bijvoorbeeld de bergen wacht hij ook iets langer met opschakelen. Zodat die motor in een prettigere powerband blijft. Dat maakt van deze auto straks een veel fijner rijdende, responsievere, maar ook snellere auto. En dat gaan we allemaal doen door nu op Flash Now te klikken. Hoe leuk een goed inlaatsysteem is, dat weet je pas als je er een gehad hebt. Maar het aanzuiggeluid van een benzine turbomotor en het afblaasgeluid als je gas loslaat, of het aanzuiggeluid van een atmosferische benzinemotor, daar kan gewoon niet zoveel tegenop. En het mooie is, je hoort het pas als je erom vraagt. Dus bij normaal verkeer hoor je er vrij weinig van. Maar zodra je net iets vlotter rijdt dan de rest, of echt gas geeft, dan wordt die leuk. Maar als je rustig rijdt, je bent gewoon onderweg naar je werk, of je bent moe, of je wil geen herrie maken, dan kan dat ook. Het is echt heel erg bevredigend. En man, wat staat die verlaging deze auto ontzettend goed. Hij is lekker strak geworden. Ja, die coupé met deze wielen, dit is gewoon hoe je die auto wil hebben. Het is nu 1 uur 's middags trouwens, of 12:30. Over 3,5 uur wordt hij opgehaald. En ik denk dat hier iemand ontzettend blij van gaat worden.